Hallo mensen, je kijkt naar Banjotown en dit is de dinsdagtip. En deze keer mag ik, Vincent, de taak nemen om dit geweldige stuurtje te gaan reviewen voor jullie. Na het intro. Oké, het is de Trustmaster. Trustmaster, best een goed merk, heeft lage prijzen en hoge prijzen kwaliteitssturen. En dit is dus de Ferrari Racing Wheel Red Legend Edition. Ik heb nog weinig reviews erover gelezen op internet. Dus ik weet niet wat ik moet verwachten. Ik weet in ieder geval dat er positieve dingetjes aan zitten. En kijk eens jongens, een boekje. Oké, wat hebben we nog meer? Een stuk karton zit erbij. Oh, het is zoveel jongens. Maar kijk, dit is de hele doos. Ik zal wel zooi bij binnen. Dat even er wat uit te halen. Zo. Nou, ik heb hier een pedaal. Dat is voor gas en remmen natuurlijk. Ik ben niet goed bezig nog. Moment. Dat ziet er wel echt heel vet uit. Dit kan je nog verstellen, dus je kan zeggen wat je hem lager wil, hoger. Dat is natuurlijk het hoofdstuur. Kijk eens, wat een ding jongens. Zo, kijk eens, dit is het stuur. Nou, zoals je ziet is het met handgrip lekker dat die rode dingen eraan zitten. Het is zo donker op de weg. Moet ik mijn grote licht aan jongens? Er zijn een aantal knoppen. Je kan pijltjes toetsen. Hij is ook voor PlayStation 3. Dus niet alleen PC, maar PlayStation 3 ook. En met extra buttons kan je dus meer mogelijkheden doen. En er zit zelfs achterop zit er een... voor je knipperlichten waarschijnlijk. Dus dat is eigenlijk best wel ideaal. Ja, kijk jongens, kijk. Nu hebben we licht en nu kunnen we echt officieel gaan rijden. En wat nou nog idealer is, is dat je dus met deze klem het stuur kan vastzetten aan een tafel. Nou, dat is ideaal natuurlijk. Ik zal eens kijken wat hierin zit precies. Oké, nou dit is de klem. Ik zit even te kijken hoe die gaat. Maar het is best wel een groot stuur. Het is best wel een grote dikke kast wat je krijgt. En ik zie dat hier een boutje ingaat. Dus die moet waarschijnlijk hier ingeschroefd worden. Zou je dus... Ja, als je hem zo hebt... Zou je hem dan... Kijken. Zo moeten klemmen, denk ik. Denk zo. Denk ik. Nou, zou je graag willen zien hoe dit stuur werkt? Dan raad ik aan om even hier links naast mij op een van deze video's te klikken. En als je op die video's klikt, dan zie je dus dat ik aan het racen ben met die stuur. Dus het is overigens een hele leuke serie, namelijk vrachtwagenchauffeur Vincent. En er komen in de toekomst komen natuurlijk veel meer van deze leuke simulaties aan met het stuur. Even over de prijsklasse. De prijs is ongeveer tussen de 50 en de 70 euro. Het ligt eraan waar je hem koopt. Prachtig stuur. En ik weet nog niet 100% hoe die gaat werken. Dus ik ben eigenlijk best wel benieuwd naar hoe de kwaliteit, hoe het eruit ziet, is ontzettend netjes gedaan. Bedankt voor het kijken en tot de volgende dinsdagtip. Doei doei! 20 minutes later. Zo, kijk. Links is rem. Ja. In het midden is het gas. Nee, ho, ho, ho. Laat gewoon loskoppeling. Hoe was het? Ja, ging wel goed geloof ik. Geen gewonden? Staat hij op de handrem? Ja, is dat? Volgens mij wel. Ja, toch? Kijk. Ja. Ja, goed hè. Yes. Nou, ga je statief halen. Lekker ben jij, hè?